Mooi vod. Mooi Matteo. Goeie. Wat ben je nog aan het doen? Ik ben nu bezig om riappels te selecteren op eivirus en bacterieplanten. Hoe kun je het eigenlijk zien wanneer je appel eigenlijk besmet is met het virus? Nou, met mozaïekvirus kun je het heel mooi zien. Ik krijg mooie gele vlekjes. Het zou wel mooi zijn als we er nu eentje vinden, maar ja, deze partij die lijkt heel goed. Dus we vinden hier ook niet zomaar wat. Ja, hier hebben we een hele mooie. Hè? Moesten we hem zien. Moesten we hem goed op de film zetten, want dit is... Kijk, deze mooie vlekjes. Dit is een eivirus. Nou, die toont op mozaïek heel mooi. Dus dit is echt eentje voor het boekje. Kijk, en de moederknol moet ook mee. En de nieuwe knol ook. Dus het gaat nu mooi in de bak. Volgens mij hoe het gaat, we vinden net protovirus. We komen wat later in het seizoen, we vinden hier en daar wat bacterieplanten, dat is wat minder. Maar nou, dit seizoen gaan we net te klagen hoe het daarvoor staat in dit gebied. Nou, kijk, maar dit werkje met mooi boeten. Machine, hartstikke mooi waar. We zijn aan het genieten. Het rode met de vogels om je heen. Mooi tot het gewas zijn. En ja, wat mag ik zeggen? Prachtig zo.